Wij zijn vandaag bij de 75ste herdenking van de bevrijding van 1944. En het is de 46ste Canadese bevrijdingsmars. Er lopen superveel mensen mee en ik wil wel eens zien hoe dat gaat. Lopen jullie mee? Hoi, ik ben Lisette en ik loop vandaag de bevrijdingsmars van Hoofdplaat naar Knokke. Is het zwaar? Tot nu toe gaat het nog. We zijn zo'n 8 kilometer onderweg en het valt nog wel mee. Ja. En heb je het al vaker gedaan? In totaal 2 keer volledig, maar vaak stop ik in Zuid-Zande en dan stop ik ermee. Maar nu ga ik hem helemaal doen vandaag. Ja. Knap. Ja, dankjewel. Hoe gaat het verder tijdens de route? Zijn er nog wat dingen gebeurd of zo? Nee hoor, daar niet. Straks in Zuid-Zande hebben we lunch. Mijn oma woont daar, dus dan gaan we daar lekker wat eten en wat drinken. En dan gaan we daarna door naar Knokke. En heb je al wat bladen? Nee, nog niet gelukkig. Nee, val wel mee. Hallo, mijn naam is Jess Bilio. Ik kom van Knokke-Heist. En waarom doet u mee aan de novembermars? We doen dat als familiale gebeurtenis met vrienden, familie. Een leuke daguitstap. Is het zwaar? Nee, ik ben een redelijk geroutineerde wandelaar, dus voor mij valt dit best wel mee. En heeft u al wat bladen? Nog niet. Ik ben er nog voor aan het sparen, maar ik hoop dat dat niet het geval gaat zijn vandaag. Goedemorgen, ik ben Geert Stroo van het archief van de gemeente Sluis en vandaag zitten we op de stempelpost voor de novembermars in Oostburg. En heeft u dit al vaker gedaan, stempelen op de stempelpost? Dat is nu de tweede keer, vorig jaar was het voor het eerst en toen zat ik ook op deze plek. En ik zie dat u een boek in uw handen heeft. Wat voor boek is dat? Dat is een herdenkingsboek voor de bevrijding van West-Vlaanderen en dat heeft de gemeente samen met de Heemkundige Kring West-Vlaanderen uitgebracht dit jaar. En waar kan je het dan wel kopen? Dat is een goede vraag. Je kan hem of bij het archief kopen, of bij de Bruna in Oostburg, of van Remortel in Sluis. En waar gaat het boek over? Het boek gaat over de bevrijding van onze streek, West-Vlaanderen. Voornamelijk heel veel dagboekjes van mensen die het hebben meegemaakt. Maar ook verhalen over het gewone leven, over mensen, over burgemeesters in oorlogstijd. Over het verzet en over de naoorlogse hulpverlening. En hoe komt u aan al deze informatie? Ja, ik werk zelf bij het archief van de gemeente. Dus wij hebben in ons archief heel veel materiaal liggen. En wij hebben dit jaar heel veel spullen van mensen gekregen die informatie thuis hadden liggen. Dagboekjes van hun opa en oma of vader en moeder. Die wij dit jaar hebben gekregen. Heeft u al meerdere boeken geschreven? Nee, dit is de eerste. Orde zetten!
vond het superleuk om weer eens bij het Novembermars te zijn. Wat knap van al die lopers. Dikke duim voor jullie.